Sportclub Heerenveen gaat dus een ronde verder in de Europa Cup 2. Kroatië is het volgende doel. Maar de eerste keer, dat is toch het mooiste. En dat is dan ook de reden voor een hoop supporters om nou al mee te gaan naar Wronki in Polen. Een ploeg van u ging ik mij en struinde een dij om in Wronki en kwam daar van alles zien. Het werd een lange dij. Zo'n 500 Heerenveen supporters ondernamen de reis naar Wronki. Gewoon zitten er al een paar dagen, oren pakten het vleentug. Onder het motto, het is maar één keer de eerste keer, dus we beginnen. En dan kom je in Wronki, een Pools stadje met over 1000 inwoners die het alle jaar van haar een club houden. De stoepen worden nog even op water gebracht, want de jongens giet het aan met de trots van Wronki, Amica. Dit is het stadion van Wronki. De middies nog leeg, maar een mooie gasmatten. Maar de middies komen de eerste Heerenveen supporters al aan. Nou zijn we hier, met hartstikke mooi weer. Vol goede moed. Wordt minstens 1-4 denk ik. Oeh, ja, wel heel optimistisch, hè? Ja, tuurlijk. Maar dan moet je geloven, tjaka, of niet? Maar je mag ik wel een beetje gek wezen om hier helemaal heen te rijden. Wronki. Ja, we zijn Wronki. we zijn hartstikke gek. We zijn namelijk gek van Heerenveen. Het is maar 1 keer de eerste keer. De volgende keer kan altijd weer, maar er is maar 1 eerste keer. En die zullen we mee beleven en daarom zijn we hier. En het is dan wel UEFA, maar bij Wronki moeten ze daar nog wat om wennen. Geen strikte regels, gemoedelijk, waard het veld op wol, die giet gewoon. Heren, je bent er betierd bij, zees. Ja, dat moet ik. We willen net lid werden voor deze wedstrijd. Zou dat er nou jou nog wel hingen? Oh, weet ik niet. Vast wel. Ja, dat baas dit shirt, hè? We hebben gratis de reis kapot. Nou, ik hoop dat we het lezen kan. Ja, hè? Ik denk het wel achter de cornervlag, maar ik er een beste kans. Ja, nou, en Feyenoord het van de week verprutst. En wij zal die jongen goed aan, hè? Wij doen het nog 1 keer voor. Wij dat de jongen 1 keer voor zo het won was. Hoe viel dat nou als supporter om dan, ja... Geweldig. Moest het stadion eens, ja. Het is haast alweer bereid zwart. In de kniepen. Ja. Ja, je zou zeggen, is dit nou Europa? Ja. Dat viel hetzelfde hebben gehoord. Ja. Best veel. Ten heel best veel, ja. Wij hebben op een middenstiplijn. Wij hebben een fastlijn voor thuisfront. Even op de knibbels. Even op knippeld, ja. Even de Wronkiaanse groen toetje. Ja. Ja, dat hebben we neer. Geweldig. De Heerenveen supporters genieten duidelijk, maar ook de Amica-aanhang is vol vertrouwen. En zo gek is dat net, want de club giet als een speer en het al heel wat prijzen binnenhellen. Today is very important day for us because it's very good club come to Wronki. Everyone, football from Holland is very niveau of this football in Holland is more high like Polish. Oh, we see. Well, you lost the first game, huh? Yes, no. The last year's game in Holland today. We need 2-0, okay. Vol vertrouwen dus. En ik deze band. Druk ontkoelen scheppen nog, maar ik zei bij mij de wedstrijd waande. You will go to the match? Yeah, yeah. And you will gonna win? Yeah, win, Amica win. Ja. Hey, 2-0, 2-0. 2-0. Ja, 2-0 Amica. They're gonna win this night? Na match. Tak. Yeah? Tak. Who's afraid of Heerenveen? Remis. Ah, win ik. Heerenveen. Heerenveen. 0-0. Heerenveen. Heerenveen 0? 0-0. 0-0. Ja. Well, it's over for Amica Wronki. Oh. Next time better. Daar gaan we. Amica winnen? Vigra. Ja? 2-1.
Dank je. En in de rin van de midden wordt het heel iets meer blauw, wit en pompenbladen. Nou gaan we naar de wedstrijd. Just nou de trainer even vallen van Jan van Jan. Nou, hoe staan ze ervoor? Nou, ik zie best. Papa zei, je ziet er best voor. Ja? De opstelling wisten we nog net, maar de jongens zijn vrolijk. Ze zijn lekker fit. Ze zijn een geintje konden wel lauw. Vooral Hans Vonk, die maken wel geintjes en weer lekker. Heerlijk. We mochten foto's maken, filten op alles. Wat kipst toe? Ik koop een poster. Een poster van? Bronkie Heerenveen. Oh, dat is mooi. Ja. Jeszcze dwa. No, złote. Wiesz. No! En wil ze supporters aan het onderhandelen binnen, is de politie ook aan het werk. Want ja, het is een Europacup-wedstrijd. Is het een risicowedstrijd? Ja, een klein beetje wel. Ja, een klein beetje wel. Hoezo? Nou, je van die makkers kiep, man, die hier komen. Nee, maar het risico is dat we verliezen. En dat willen wij eigenlijk niet, hè? Snap je? Nou, verder hier de politie ik net volle te dwaan, want hoe drukker het waar, hoe gezelliger. Niet geen ruzes en rellen. Amica de best? Ja, de best, yes, yes. Oh! En De best, de best. fan? Oh, de fan, ja, goed. Oké, goed. Vrienden? Wie zijn vrienden? Vrienden, ja, dat ben je. Dat ben je. Dan zei jij het, hè? Zei jij, dat is voetbal toch? Dat kent in Nederland net. Ja, als ze straks in de barrage kennen. Maar hoe viel dit nou als trainer? Want ja, je gaat toch Europa in. Ja, we zijn Europa in. Ja, dat is prima. Ja, dit is ik wel mooi. Hè. Als zij het maar mooi vinden, maar dat gaat het om. Hè. Als ik het mooi vind, dat is... En dan het hoogtepunt van de dag, de wedstrijd zelf. Maar die valt al en het is koud. De moeite waard om heel naar Polen te rijden. Ja, maar zelfs. Ja? Natuurlijk, tegen mijn club. Sties hier in de kjeld. Gewoon, ja, zo maakt niks uit. Kwartier spelen 0-0. Hij komt erom. Hij komt er echt om, hè? Ja, zetten we net erin. Geen probleem. Het werk is dien, de spelers kunnen naar de kleedkamer. Ek Dennis de Nooijer, de makker van het doelpunt. De klus is geklaard en nou terug naar Friesland. Gelukkig. Gelukkig? Ja, ik was beu. Maar hij nog net, Arek Radomski, opgroeit dicht bij Vronkie en stiet nou te praten met zijn broer. Je moet een pas zeggen. Ja. Ik ga zo op hier. Wie is je broer? Wie is mijn broer? Ben je nou trots? Tjesse. Ja, een beetje. Is het al dat? Heeft hij goed gespeeld? Je praat zo te krijgen, pas je neer. Srednjo. Zo. Hij kan beter? Je praat zo ook al even. Moze. Ik kan beter, zegt hij. En zat het jij bij Europees voetbal de passenconferentie in de kantine van Vronkie. Maar vanzelfs als vraag, wat moet er in de tweede ronde komen? Loting is onvoorspelbaar, kan alle kanten op, maar het liefst niet tegen die ploeg uit Moskou. Want ik denk dat het in Moskou verrekte koud is in november. Wat kunnen we nou? Mallorca? Wat zit er dik in? Heerenveen in Vronkie. Het wie een lange dag voor de supporters en de spelers. Nou, lokkig voor de Haan, het wordt geen Rusland. En spietig voor de supporters, het wordt geen Spanje, maar Kroatië. Even Bruggen kan het 3 november ook wel koud wezen.
Mooi meer sport in boppenslag en dan is er ook een sneeuwseditie van Joert. Aanskees je naar je cultureel programma Spegels. Een goeie joh.